Vorige week in de Beagle zagen we de plek waar Darwin fossielen vond van enorme dieren die al lang niet meer bestonden. Sindsdien twijfelde hij ernstig aan het scheppingsverhaal. Het is waarschijnlijk de belangrijkste reis die ooit werd gemaakt. De reis van de Beagle. Aan boord van het schip bevond zich ene Charles Darwin. Een jonge natuuronderzoeker die tijdens deze reis zoveel indrukken opdeed dat het beeld dat de mens had van zichzelf en van de wereld er volledig door veranderde. We maken deze wereldreis opnieuw. Met Sarah Darwin, biologe en achterachterkleindochter van Charles Darwin. Dirk Drouwlands, evolutiebioloog en groot Darwin-kenner. En Lex Runderkamp, onderzoeksjournalist en gastheer van het schip. Ze hebben maar één doel. Een antwoord vinden op de vraag hoe de wereld er nu voor staat. Als bondgenoten op hun missie varen er wetenschappers mee, kunstenaars, schrijvers en nazaten van Charles Darwin. Deze week aan boord walvis-expert Els Vermeulen en Johan van der Gronde, directeur van het Wereld Natuurfonds. Aan wal ontmoeten we Diego Mariano, die onderzoek doet naar de veranderende communicatie tussen walvissen. De Beagle betreedt in deze aflevering het domein van de walvis. Het grootste dier dat ooit op aarde heeft geleefd. De zeegigant die zo tot onze verbeelding spreekt dat hij al sinds mensenheugenis als een mythisch, bijna bovennatuurlijk wezen wordt gezien. Maar we gingen hem met alle middelen te lijf. We jaagden op hem voor zijn traan en met onze gezonde koopmanslust dreven we hem bijna tot uitsterven. Hoe zijn we in de afgelopen decennia van moordenaar in beschermheer van de walvis veranderd? Waarom zijn we toch zo van hem gaan houden? We vertrekken uit de militaire basis Puerto Belgrano in Argentinië. Vandaar hebben we een tocht van 3 dagen voor de boeg. 350 zeemijlen naar het zuiden, naar Puerto Madryn. Hier verzamelen de walvissen zich om te paren en te baren. En we kunnen niet wachten om een glimp van hen op te vangen. There was a curious spectacle of very many spermaceti whales, some of which were jumping straight up out of the water. Every part of the body was visible, excepting the fin of the tail. As they fell sideways into the water, the noise was as loud as a distant great gun. Er is een jonge wetenschapster aan boord. Els Vermeulen. Zij doet onderzoek naar het veranderend gedrag van de walvis. Els, we naderen jullie studiegebied. Ja. Maar is dit in feite al walvisgebied? Want we hebben nog niet veel gezien, om niet te zeggen niks. Ik denk dat we een beetje ver van de kust zitten. Ja. Maar kunnen we hier in principe al walvissen zien? Of, Zeker. Ja, ja. We zitten eigenlijk op de migratieroute van de walvis. En over welke soorten gaat het hier? Hier gaat het voornamelijk over de zuidkapers. In het Engels is dat de right whale. Dus dat wil zeggen de juiste walvis om te jagen. Waarom was dat? Eerst zijn ze zo traag, dus het was heel gemakkelijk om ze te benaderen. En ze hebben zoveel vet dat ze wanneer ze sterven, ze drijven. Dus voor de walvisjagers was het ongemakkelijk om een aantal walvis te gaan doden en ze daarna pas te verzamelen, zeg maar, anders ze bleven drijven. En hoe lang heeft het dan geduurd voordat die populaties terug zijn beginnen herstellen? Nu zijn ze de laatste jaren zijn ze pas terug aan het zijn, dus het heeft wel meer dan 50 jaar geduurd. En wat was het laagste getal? Hoe laag hebben ze gezeten?
het allerlaagste, ik denk het onder de 1000. Mooi. Ja. Dus nog net genoeg zeg maar, om in de populatie te kunnen herstellen. Somewhere else, don't blame them. The whales are sunbathing somewhere. Ja, ik zie walvis. Verdorie, ik zie iedereen. Ja, recht vooruit, daar. Els, Wil. Daar waar die lichte wolk naar beneden valt, zeg maar. En dan helemaal aan de rechterkant van dat duin. Dat sterretje daar zo vliegt een beetje. Daar. Ja. Waren er twee? Jij twee? Ja, ik zag twee spuiten. Ja, start! Yeah! Ja. Against that sunny dune there. The sunny cliff. We naderen de kust van schiereiland Valdez. Als iemand de fascinatie voor de walvis kan verwoorden, dan is het Diego Mariano. Hier in deze baai doet hij onderzoek naar de manier waarop walvissen met elkaar praten. Diego Mariano vergelijkt walvisgeluiden uit het verleden met zijn eigen waarnemingen in het heden. This is what you would normally hear on a calm day here when you know there are whales just breathing and snoring. This sound, for example, is what we normally hear when we are sitting looking at the whales and we hear their blows. Or just the noise of their tails or flippers slapping on the surface. And I think that those are my favorite sounds because those sounds tell me that I'm here and that I'm at this site, which is the place where I like to be the most in the company of whales here. It's very peaceful. Sometimes they can even wake me up at night. And, you know, when you're sleeping here peacefully in a calm night, no wind, and suddenly you hear a big blow because there's a whale right next to the house, it's just an amazing thing to be woken up by a whale that is in your backyard. Cetaceans live in a world of sounds, you know. They, like many other animals in the water, have restricted vision. They cannot see far, but they can hear very far. And whales are masters of hearing far. Blue whales and fin whales can hear sounds for thousands of miles, and they can communicate probably important information such as where the food is. And because their sounds travel so far, whales from across the ocean can swim and join that whale that found a big swarm of krill, and they can all feed together. Because whales live in a world of sounds, we have to understand how they perceive sounds, how they vocalize themselves, and how they perceive not only natural sounds made by other whales, by other species, but also the noise that we humans produce. So we are now trying to have new updated recordings from the same animals in the same area. And we want to make a comparison between the sounds we recorded this year to the sounds that were recorded in the 70s. There are changes in the way whales vocalize. They're, in a way, they're talking louder and at a higher frequency.
So they have been changing their vocal repertoire over the past 4 or 5 decades. And it may be related to the fact that the ocean is now a noisier environment. De manier waarop walvissen met elkaar communiceren is nog steeds een groot mysterie. Maar ook de evolutie van het logge dier van land naar zee is bijna niet te vatten. Darwin had wel een vermoeden, maar durfde zijn scherpe intuïtie niet te volgen. In North America, the black bear was seen by Hearn swimming for hours with widely open mouth, thus catching, like a whale, insects in the water. Even in so extreme a case as this, if the supply of insects were constant, and if a better adapted competitor did not already exist in the country, I can see no difficulty in a race of bears being rendered by natural selection more and more aquatic in their structure and habits, with larger and larger mouths, till a creature was produced as monstrous as a whale. That's amazing. Yeah. It is a wonderful passage because it's not anywhere except in the very first edition of The Origin, which was sold out even before publication. Because everybody picked on this as ridiculous, including his great friend Lyell, Darwin agreed to strike it out of the next reprint. But he said that doing so broke his heart. Misschien vinden we de walvis wel zo boeiend, omdat hij van binnen eigenlijk meer op ons lijkt dan op een vis. That really is amazing, isn't it? Look at the size of those jaws. That's where the baleen plates would hang to filter out the krill and the plankton. But the anatomy is so clear, with all the bones here. Just, I keep looking at the arm here. It's exactly like a human. Well, different scale, obviously. But all the bones are exactly the same as in a human. And it just looks like a human hand as well. Well, a bit classy Chinese fingernails on it. Yeah, very important. But yeah, you really have to look at the skeleton before you realize how close we all are. There's no reason why a whale should have an arm the same way that we did, unless it's evolved from the same common ancestor. And what about its legs? That's true. They should, I think it's supposed to have some little tiny remnants of legs. Really? Yeah. There's a panel here, it's missing something. So yeah, you can see the remnants of where the legs and the pelvis used to be. They're now just tiny, tiny bones hanging beneath the spine. But I think it's the perfect example of evolution, isn't it? The fact that they're still there, the remnants of the legs. So we used to be on land, and then more and more time in the water, and the legs shrank and shrank, because more streamlined without them, I suppose. And then now all that's left is tiny little, they're not even on the skeleton, because presumably they lost it. But yeah, it just proves the fact that they were land animals, the fact that they still have what used to be legs. Well, I hope we see them in the water, but here with the skeleton, you really get a sense of how huge they are. It'd be wonderful to see one. De baai van Puerto Madryn is op het eerste gezicht niet het gedroomde natuurlijke paradijs voor de walvis. De gas- en olieindustrie is er actief. De enige aluminiumindustrie van Argentinië veroorzaakt er veel scheepvaartverkeer. En er wordt in de baai ook nog eens gevist. Bij de Klipper komt het publiek amateurvideo's brengen waarin de interactie tussen walvis en industrie pijnlijk zichtbaar wordt. Hier wordt een walvis die verstrikt was geraakt in de touwen ternauwernood ontzet.
De beelden laten zien dat het leefgebied van de walvis behoorlijk verstoord raakt door menselijke activiteiten. Zo heeft de groei van de industrie en bevolking van Puerto Madryn gezorgd voor gigantisch grote vuilstortplaatsen. Daarmee groeide ook het aantal meeuwen explosief. Walvisvet is een heerlijke aanvulling op het meeuwendieet. En nu ze met zoveel zijn, vormen ook de meeuwen een bedreiging. De grootste bedreiging voor de walvis ligt echter elders. The blackbirds, the petrels, they're feeding on the carcass together with the gulls, and sometimes they get so full of blubber that they cannot take off. So when we approach, you might see them running on the sand and running on above the surface of the water until they can take off because they are so heavy with blubber from the whale. In the last few years, we have had exceptional high mortality rates. Like last year, 2008, there were 100 dead whales in the peninsula, and in 2007, there were 83. And by now, early September, we have already recorded more than 40 dead whales. So it's a lot compared to previous years, and we are not sure why so many whales are dying here. In many cases, when we find the dead whales for the first time, they're already like this. They're very decomposed, so it's very hard to tell why they died, unless they have something very obvious, such as a big wound or something that could tell you that it probably died of a human-induced mortality. Some of the whales that we see dying are very skinny. They have very, very small layers of blubber. Like last week, we necropsied a baby that had this much blubber, which is nothing. They should have at least this much blubber by this time of the season. And so some of the whales that are dying are very skinny, so they could be undernourished, and we don't know exactly why that's happening. There could be something going on in their feeding grounds. This is a nursing ground. They're not feeding here. They go from Peninsula Valdez to other areas to feed. And if there is not enough food there, enough plankton, mostly krill and copepods, the mothers could be undernourished. And when they come here and give birth, their babies are skinny. And that's one reason why they may die so soon. There are different reasons why the krill populations may be dwindling in the Antarctic. One is climate change. Krill overwinters under the ice, so when there are years of higher sea surface temperature, the surface covered by ice is smaller. And so because there's a smaller ice surface, there is a smaller production of krill for the following summer. So many other animals live on krill, and it's, you know, that's how the food change works. Small fish eat krill, bigger fish eat on those fish, birds eat on those fish, mammals eat on those birds, and also whales eat on krill. So it is at the base of the entire Antarctic ecosystem. And if something wrong happens to krill in Antarctica, then something wrong happens to all life in Antarctica. Redmond en Anthony gaan op zoek naar dat andere grote zeezoogdier in Valdez, de orka. Dit dier heeft geen moeite om voedsel te vergaren. So I used to always call them killer whales. It seems like these days people are calling them orca more and more. Which do you use? You call them call orcas. Orcas. Okay. I don't like killer whales. You don't like the term? No. I prefer orcas. Why don't you like it? Because the orca is a dolphin, it's not killer. A whale. Yeah, and it's, well, it does sound like a killer. It's coming up here, killing all the elephant seals and sea lions. No, but they are eating. That's true. They're not killing just for fun. They, no. Yeah. Besides, you've given them all names, so they're your friends, aren't you? Yes. And who is your favorite?
Mel. Yeah. Mel. Mel is a big male. Yes. He's here in 1974, 75. Wow. Is it true that he would come here and practice with his children when there are no seals here, when there are no elephant seals? Yes. Yeah? Yes. Well, that's extraordinary. Yes, sometimes we can see the orcas try to practice in this beach without the elephant seal or sea lions. Yes. That's very interesting. Spooky. Yeah. Yes, it's very interesting. That's scary. And any minute now, this great monster, this monster killer, Mel, is going to appear. We'll have to run up the beach. And he's an old fat man, yes. No other orcas in the rest of the world do that, do they? Coming up on beaches to kill sea lions. Tussen de video's die we aan boord hebben gekregen, zien we hoe killer whale Mel te werk gaat. Na lang wachten zien Redmond en Anthony de orca opkomen dagen. It's Mel. Mel's come. Well, that's really scary. Maar aangezien onze aanwezigheid de zeehondjes heeft verjaagd, kwam Mel die dag niet aan land. Puerto Madryn leunt economisch gezien steeds sterker op het walvistoerisme. Meer dan 160.000 mensen kopen jaarlijks een kaartje om een walvis van nabij mee te maken. Samen met de Belgische walvisonderzoekster Els Vermeulen varen wij de baai van Pyramides binnen. De enige plek waar boten in de buurt van walvissen mogen komen. Ja, Dus deze is een van de hotspots in de wereld voor walvistoerisme. Jongens, toch. Waarom is dat hier dan zo'n geschikte plaats voor walvistoerisme? Het is een heel gesloten baai. Dus er zijn heel veel walvissen tegelijkertijd, zeg maar, in bepaalde maanden van het jaar samen. En dus je hebt gegarandeerd, als je uitvaart met een bootje of zelfs van de kust, dat je walvissen kan zien. Maar eigenlijk, in feite is het een kraamkamer. Het is de grote kraamkamer, ja. Hier komen de walvissen naartoe om te paren en om babytjes te paren, zeg maar. Ja. En is dat dan geen slecht idee van net ook daar dan toerisme op te zetten? Ja, walvistoerisme kan zowel voordelen als nadelen hebben. Ik denk, zolang als er de voordelen opwegen, zeg maar, kan het in orde zijn. Walvistoerisme wordt door veel landen gezien als een vervanging van walvisjacht. Dus in die zin is het wel beter, natuurlijk. Ah, hoezo? Omdat landen kunnen nu dus inkomen krijgen via toerisme. En dus niet meer via de walvisjacht. Zeg maar. Levende walvissen brengen nu meer op dan brengen dode walvissen. Dus, en is ook op langere termijn natuurlijk. Is het denkbaar dat er ooit een situatie komt waarin mensen zullen zeggen van oei, er zitten te veel walvissen, we moeten de jacht terug gaan invoeren, want we moeten de populatie onder controle brengen? Oh, dat denk ik niet. Walvissen planten zich heel traag voor. Dus de populatie stijgt echt niet heel snel. Zit je nu naar ons te kijken? Of? De ogen zitten helemaal aan de zijkant. Ik denk dat die vooral zijn kalk in het oog heeft. Oh, zie kinder. Ook al. Ze zitten overal. Ja. Zie je het? Je zit hier bijna binnen armafstand van die dier dat relaxed met zijn klein erbij. Wat is het belangrijkste dat er in doog moet gehouden worden om te voorkomen dat die hinder ondervinden van onze aanwezigheid? Ik denk dat we redelijk dichtbij zijn al. We voelen dat ze niet per se wegzwemmen, maar ik zou wel de moteur afzetten om zo weinig mogelijk last te veroorzaken aan die dieren. Is het denkbaar dat als dat walvistoerisme zo'n omvang zou aannemen met zo'n groot aantal bootjes, dat die beesten vertrekken naar een ander gebied? En ik denk, zolang als ze het verdragen, zeg maar, zullen ze in verkozen gebieden blijven.
Maar het is al bij andere soorten walvis gebeurd, zoals bij de grijze walvis bijvoorbeeld, die echt bepaalde broedplaatsen zeg maar, verlaten door toerisme. Walvistoerisme is een economisch zeer rendabele vervanger voor de walvisvangst. En gek genoeg groeit de walvispopulatie nu met maar liefst 7% per jaar. Meer dan waar ook ter wereld. Hoe valt dat gegeven te rijmen met alle bedreigingen? We vragen het Johan van der Gronde, directeur van het Wereld Natuurfonds. In de jaren 70 van de vorige eeuw staat op het dieptepunt met de Zuidkaper, terwijl die al sinds de jaren 40 beschermd is. Maar de illegale jacht op de Zuidkaper is gewoon doorgegaan. En het was echt een walvissoort waarvan vriend en vijand dacht, nou ja jongens, die redden we niet. Die sterft uit. En guess what? De totale populatie in deze zuidelijke wateren is toegenomen tot ongeveer 13.000 exemplaren naar de huidige inschatting. En ze komen nu weer echt in grote getalen. In het seizoen waarin ze zich voortplanten, komen ze voor in de wateren voor het Schiereiland Valdez. Nou, dat is een natuurbescherming succesverhaal pur sang. Dus daar zijn we ook ontzettend blij mee. Toerisme is enorm gestegen. De populatie in Puerto Madryn, het stadje, is gestegen. De havenactiviteit neemt toe. Dat de interferentie, de interactie tussen mens en dier toeneemt. Dat zien we overal. Dus als die populatie zich herstelt, kom je vaker tegen. Van de 300.000 bezoekers in de Valdez gaan er 160.000 per jaar echt walvissen kijken. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. Die levert een hele goede boterham op. Dat moet je goed laten sporen met andere belangen. Dat is een kwestie van goed overleg, stakeholders aan tafel halen. En dat is volgens mij goed oplosbaar. Maar jullie hebben zelf grond gekocht hier? Ja. Een flinke lap in de baai? Ja. Waarom? Nou, kijk, dat hebben we gedaan in 2003. Het is Argentinië. Gaucho's, een beetje machismo. Als je hier geen groot grondbezitter bent, dan ben je het haasje. Heb je geen stem, zit je niet aan tafel. En ondanks het feit dat de Wereld Natuurfonds er doorgaans voor kiest om geen grond te kopen, en eigenlijk overheden ervan overtuigd van jongens, jullie moeten zelf die bescherming regelen, hebben we het hier wel gedaan. Het heeft ons een stoel gegeven aan tafel. Want wat wil het geval? Schiereiland Valdez is natuurlijk wel werelderfgoed, maar vrijwel exclusief in particuliere handen. Dus het zijn allemaal groot grondbezitters die samen de bescherming moeten regelen van de natuur en ook van het kustwater en het kustgebied. Nou ja, wat is er dan mooier dat je je eigen voormalige ranch hebt. 7000 hectare, 12 kilometer kustlijn. Dat heeft ons geweldig veel goodwill opgeleverd van de bevolking. En onze buren vragen ons nou van, hey, hoe kunnen wij de zaak zo managen dat we ook zo'n prachtig gebied krijgen zoals jullie? Hiernaar kijk en ik kom hier en ik zie dat toerisme en je ziet die tientallen walvissen hier in deze wateren. Ja, ik vind dat echt een geweldig succesverhaal. Die Zuidkaper stond op de rand van uitsterven, is nu goed beschermd, neemt weer toe met 6-7% per jaar. Dat is fantastisch nieuws. Dat je daarnaast dat goed moet managen, dat begrijp ik ook. Dat dat mogelijkerwijs soms interfereert met andere economische belangen, begrijp ik ook. Maar volgens mij is het een kwestie van en. Het is niet of aluminium export of walvis. Dat moet je combineren, daar moet je over praten. Jezus, wat is dit? Els Vermeulen heeft als wetenschapper als enige toestemming om naast een walvis te mogen zwemmen. Voor toeristen is dat verboden. Dirk laat deze kans niet aan zich voorbij gaan.
spectaculair. Amai. En dat is dan een kleintje. Ja, je ziet hoe sierlijk dat hij is. Ja, ja. Dat is het. Ik vind dat wij nu gedaan hebben, is dat storend voor het dier? Of, Ik denk dat wij als zwemmer niet echt storend zijn. Ik denk dat een bot meer invloed heeft. Ja, ja, ja. Maar in principe, als je er rustig bij komt, kan dat eigenlijk niet maken. Ik denk dat niet zo. Maar dat moet altijd een limiet stellen. Geen massatoerisme van maken. En zien hoe dat je de walvis benadert. Oké. Nee, het moet geen massatoerisme worden. Maar de toerist zorgt wel voor een heel belangrijk wapen in de strijd om zijn behoud. De succesvolle verspreiding van het beeld van de walvis als een vreedzaam en bijna onbegrijpelijk gecompliceerd oerwezen, waar we nog heel lang naar willen blijven kijken en luisteren. Als we walvis willen redden, is dat puur voor ons eigen genot? Voor ons eigen idee dat we de wereld redden, terwijl het niet nodig is? Ik denk dat inderdaad op een gegeven moment dat wij zo beschaafd tussen aanhalingstekens zijn geworden, dat wij ons inderdaad een soort bijna collectief schuldgevoel hebben aangepraat en daardoor dus gaan proberen daar iets aan te doen. En dus, die beschermingsacties rond die walvissen, dat is evolutionair, is dan inderdaad onzin. Die beesten passen zich niet aan onze aanwezigheid, dus die verdwijnen. Is maar is er überhaupt, geen enkel beest dat zich evolutionair kan aanpassen aan de snelheid waarmee de mens zich als dominante type op de wereld manifesteert? Oh, er zijn er wel. Er zijn een hele hoop parasieten die floreren met ons succes. Er zijn de klassieke cultuurvolgers, heet men dat dan, die zich perfect aanpassen aan wat dat wij doen. Ja, oké, okay, maar ik heb het nu even over de grote aaibare dieren. Alles wat groot is, heeft het moeilijk. Behalve de koe of het paard. Die dan profiteren van het domesticeren. De kip is waarschijnlijk de succesvolste vogel aller tijden. Mm. Omdat hij dus zich perfect heeft weten aan te passen aan het leven in functie van de mens. Is het erg dat gedrag van die dieren eventueel verandert in functie van een vorm van toerisme? Dat denk ik voor mezelf eigenlijk nog niet helemaal uit. Ze mogen blij zijn dat ze er nog zijn. Het blijft bizar dat je ze probeert te behouden, maar vervolgens willen wij ook weer in de buurt gaan zwemmen van die beesten om te kijken naar ze. We willen ons heel erg in hun leefomgeving. Maar we willen natuurlijk, om ze te beschermen, hebben ze ongelooflijk in de aandacht van de mensen moeten hameren. Hè? Mensen moesten weten wat dat was, hoe dat die eruit zagen. En daar is dan zo'n band gecreëerd tussen de mensen en de walvissen. En ineens willen mensen die walvissen zien. Dat begrijp ik perfect. Ik vind het ook fascinerend wat het is. Maar dat is, als wij die soort laten uitsterven, kunnen we wel blijven bestaan? Wij kunnen echt in een biologisch lunapark leven. Waarin er alleen nog maar neonlichtjes zitten en voor de rest niks. Biologisch lunapark? Ja, dus dat leeg. Hè? Alleen nog maar flikkeren, glimmeren en dingen die we zelf gemaakt hebben. En belletjes en toetertjes, maar voor de rest niks meer. Dat gaat. De vraag is, willen we dat? Ik wil dat niet. Nee. Ik hoef daar niet in te zitten. Jij ook niet, denk ik, als ik jou zo bezig zie. Nee, op dat schip. I just think this whole story, it's been really uplifting, pleasing, and I feel optimistic. Here, the right whale, southern right whale, was almost extinct, and now you can go and swim with them. They're everywhere. I don't know, I'm still a little apprehensive about the future of whales here. They're still being found washed up dead on beaches. When you hear about the amount of fishing that we're doing, I'm not sure they really stand a chance. Well, I suppose that's the next stage, isn't it, to stop fishing out their food, fishing their krill. I don't know. That's a long time in advance. Van elke 10 tonijnen, haaien en andere grote roofvissen die de wereldzeeën bevolkten tijdens de reis van de Beagle, is er nog maar één over. Hoe dat kan? Overbevissing. Volgende week in de Beagle, moord op zee. Here's to tuna. May they live forever. Yes. Hoe kwam de walvis, aanvankelijk een landdier met pootjes, in het water terecht? Kijk op w24.nl, de wetenschapsportal van de publieke omroep. Of in de VPRO-gids van deze week.